Kunstbende is dé plek waar je jezelf kunt laten zien. Of je nu een podiumvrees overwint of de sterren van de hemel speelt, muziek brengt iedereen samen. Met elke beweging vertel je een verhaal dat woorden niet kunnen uitdrukken. Een goede beat voelt iedereen en hier kun je de hele zaal mee laten dansen. Op het podium kun je elke rol spelen en de wereld even veranderen. Met woorden maak je een verschil, of het nu spoken word, poëzie of rap is. Elke schets en elk kunstwerk toont hoe jij de wereld ziet. Mode is jouw stijl, jouw identiteit en hier mag het allemaal. Wat je ook doet, wat je ook maakt. Kunstbende is de plek waar het begint. Wij waren hier. Nu is het jouw beurt. Zien we je volgend jaar?